De eerste steen is lijn bij het Vensterhof in Surhuisterveen. De bouw hiervan is vrienden hier uiteenzet en intussen binnen alle wenten verkocht. De toekomstige bewoners binnen Biokoelkaam om dit moment met elkaar te vieren. Wethouder Leo van der Tuin wie ek bij de taspraak aanwezig. Ik vond het geweldig, want daaruit spreekt ook de lef, de moed, de eigenzinnigheid om iets met elkaar te doen en de saamhorigheid. Dus ik vind het fantastisch dat dit project wat hier wordt opgezet en neergezet met inspraak van alle mensen en initiatiefnemers. Het grootste pad van de meesten die er komen te wennen binnen Waldpieken. De rest, 30%, komt uit de rest van Nederland. Zelfs meesten uit Nieuwegein en de Bult. Mevrouw Kerkhoven is een van de nieuwe bewoners en pakt neer van haar god en verhuist het. Misschien wel vanwege ook de rust, de mensen die hier wonen, een andere flow in het dagelijks leven. En Robs, mijn mans moeder, komt uit Friesland. We hebben ook wel familie in Friesland. Ja, we gaan graag op vakantie in Friesland, dus ja. Wat verwacht u ervan? Ik verwacht hele aardige mensen, een hechte gemeenschap en daar wil ik zelf ook graag mijn steentje aan bijdragen. In Nederland worden de meesten hield die het meer op haarzelfs. Ze zei het betinker van het Vensterhof Peter Prak. Het is dan echt de bedoeling dat de nieuwe bewoners mij zien al een aas en een vormen zullen. De meeste bewoners komen daarom. Want eenzaamheid is schadelijker voor de gezondheid dan roken. Van eenzaamheid ga je het snelst dood. Er komen steeds meer ouderen en er komen steeds meer mensen die alleen in een huis wonen. En dan is eenzaamheid een groot gevaar. En als je eenzaam bent, heb je ook qua hulp niks. En in dit soort woongemeenschappen heeft ieder zijn eigen privacy. Maar men let wel een beetje op elkaar. En dat vinden mensen vrij om gewoon in goed gezelschap te wonen. Eerder had Onjoen dat het verwachtte dat de project in november klaar wezen zou. En mogelijk zelfs eerder, zo'n de vlugge vatgong.